was de tijd toch vlugger goed, wie de noeles was in zwang. Werk was tot toen in overvloed, bekende geen dwang. En kwamen zoveel van zijn werk, en sting de oeles kloor. Ze hoorde al uit eine pot dat vee. Goed, wij zullen proberen hem dadelijk Prins Herm de Nierste voor de camera's te krijgen met zijn adjudanten. We hopen dat het nog lukt. En dan gaan we daarna gewoon verder kijken naar de optocht. Die zo dadelijk hij voorbij zal gaan trekken. Ja, beste luisteraars, ik sta hier bij de grote Prinsenwagen. Ik zal met helder praten, Herm. Wie is het technisch nou toe afgegaan? Het kan hem maar op, hè. Aan die gezichten zien blijft het er nog wel heel veel plezier aan. We hebben een beetje pech met het weer. Oh, dan gaat ze hier dreunen. Wie is het tot nu toe gelopen? Wie zien het de afgelopen dagen? Wie is het gegaan? Nou, het is gewoon een eindbelevenis. Ik kan er eigenlijk niet even goed, ik kan nog niemand vertellen wat het is, maar het is het tune zoals het geeft. Het is dus echt iets wat ze een keer zelf meegemaakt moest hebben, wil ze er überhaupt over mee kunnen praten. Ik hoop dat we het voor de rest van de optocht druk gaan. Ik hoop dat je een fijne optocht gaat voorbij ziet trekken. En ik zou zeggen... Als de nacht was voorbij, de zon weer aan de hemel stijgt. Je ziet daar een wagen met het patiënten voorbij komen en daarop sting voor veren wij op. En natuurlijk voor het geld, daar wil iedereen wel een keer voor rechtop komen. En in beeld nu de Steiler Soppers. De Steiler Soppers zien dat. Ja. En ook zij hebben het thema van de vastelovens van dit jaar verens op uitgebeeld. En wij veren ook op, de Steiler Soppers. En direct erachteraan, daar krijg je de meelzak. Melige meelzak uit Tegelen. In beeld ziet je nu de vastelovenswagen van carnavalsvereniging De Beerpiep. Met bovenop in de Beerpiep de prins van de Beerpiep en dat is John Avezat dit jaar. Prins John, bovenop de wagen van de Beerpiep. En aan het wapperen van de veren en ook al de, ja, jammer genoeg, eerste kleine beschadigingen aan de wagen. Kent je merken wat voor een weer het hier boeten is. Het is echt vies en guur kaat weer. Wij zien niet blauw van de vors, maar van de gelesde dors. Deze jongens die hebben zich lekker blauw laten schminken en ik denk dat ze het en-kaart zullen hebben, maar ook een beetje blauw zullen zien van de drank. En je zag ook nog de boer met de sik snel voorbij trekken. Nummer 11, als ik het goed zie, is een groep. En die hebben pech gehad, want het veer was uit de Maas en ze zijn op de een of andere manier toch naar de overkant van de Maas gekomen. En daar weer sponsors gezocht voor het boetebad van Tegelen. Dan komen er een paar aan op een loopfiets. Het is groep nummer 15. Ik zal even kijken wie ze zien. Wij helpen nog opveren en op zo'n fiets. Nou, het veert inderdaad een flink stukje op. En zij zullen nog een hele route op deze manier vol moeten maken. En op de achtergrond de Prinsenwagen. En Prins Herm de Nierste.
alle deelnemers Ja, de prins heeft natuurlijk alle deelnemers aan zich voorbij zien trekken. En dat is op dit moment de dansgarde van de Boerenrood van de Hei. De dames in korte rukjes met allemaal een paraplu als bescherming tegen het vieze weer van vanmiddag. en de broedspaar verschijnt op dit moment ook al in beeld. Ook de degelijke Belse knollen zien we van staal gehaald. Rinkelende bellen, fijn versierd. En hier ziet je de buurtjes, wij tegen kennen onze eigen buurtjes doppen. Een kleine groep die heel vrij is uitgedorst in Boerne. Ja, beste mensen, ik weet niet of de cameraman even hier op aan kan komen. Ik heb er hier een rare vogel bij me staan. Als er geen mensen zien in het ding, ze kunnen het van mij genoeg kopen. Heel billig. Heel billig. Even aan de cameraman zien wat ze allemaal te koop is. Of wil ze het beetje in de duistere sfeer haaien? Het is tijd niet meer op de loer door. Je ziet, hij is me in de gaten aan het halen door. Hè. Dus we zijn met een illegaal zaakje bezig. Ja, natuurlijk. Maar ik geloof wel dat er iemand hier wel best een oer wil kopen van mij, of niet? Als er nog mensen zien die een horloge willen kopen, heer Treinen, die is oeren aan het verkopen. En daar ziet je de Tegelse draagvader voorbij lopen. En ook in Tegelen de Vlodders. Je weet het, dat is de succesvolle speelfilm van waarin onze Tegeleneer Huub Stapel een hoofdrol in vervuld heeft. Als volgende ziet je een wagen in beeld van het kindervakantiewerk Tegelen. Ze hebben ze een keer de rollen omgedraaid. De leiders fungeren dit keer als vakantiegangers. Terwijl de jeugd, waar ze normaal gesproken mee optrekken, die zijn als begeleiders uitgedost. En de volgende groep wordt de camera waarschijnlijk zo dadelijk nog zal toedraaien. Eerst hebben we nog Prins Herm in beeld met zijn adjudanten. Met de paraplu's, het wijdt heel hel in Tegelen op dit moment. Wij veren bijna allemaal aan een stekje. Je ziet ze allemaal aan een touw vastzitten. De touw zit weer aan een stek vast. En het is van de carnavalsclub De Schuvers. En je ziet hij van Café De Upwell, die ook altijd ieder jaar traditioneel meedoen met de optocht. De grootste kers van Tegelen. Waar is het geld? Waar is het Guinness Book of Records? Staat er op de pitjes. En het is een duidelijke zinspeling op het wereldrecord met die langste kers. En dat was dan een kers die ze kunt aansteken. En hij trekt voorbij Koninklijke Harmonie Sint Cecilia. En de volgende groep die bij u nu in beeld gezien. Twee astronauten vliegen wie een veerke.
Ook deze groep beeldt het thema van de vastelovend van dit jaar uit. En aan het zingen te horen hebben ze ook veel tv gekeken. Ben ik nou aan televisie? Olé, olé, we zien de smerla, we zien de smerla. Olé, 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 olé. En de jongen die net even de microfoon stingen te zingen, daar zit er eigenlijk ook van bij de omroep. En ze sloten weer netjes aan in de groep en ze vliegen verder. Wie zie nog luier azug? Dat is de volgende groep die voorbij trekt. Met allemaal luiers aan. Prachtig. Ja, en op die koffer staan dus ook nog diverse ministernamen een beetje mee liggen te knommelen. Minister Scheetman of zoiets. En daar zit natuurlijk weer een stuk politiek achter. En de kump Geloerveld voorbij. Tegelen kump bij Belvend. Het kapelke van Geloer in Belveld. Voor mensen van de ziekenomroep geen onbekend geluid. Nummer 30 komt nu in beeld. Ook deze groep beeldt de familie Flodderhoed. De conducteur, Ma Flodder en het hele stel wat met die film te maken heeft. En dan zal dadelijk in beeld verschijnen 1,2 miljoen extra. En dat heeft betrekking op het gemeentehuis. Het heeft 1,2 miljoen, de verbouwing, is duurder uitgevallen dan wij en de notabelen in Tegelen in eerste instantie verwacht hebben. Maar wij blijven maar lachen, is het toch. 1,2 miljoen extra voor het gemeentehuis. En dat is ook niet niks. Door trekt groep 32 meen ik voorbij Miss Piggy en dat is hoe de tv-programma The Muppet Show. En prins Herm met zijn adjudanten Wim en Gerard. Daar komen een schitterende vaatsen aan. Te koop een honk. De honk is luips. En de geweer wat het te koop heet, dat is 2 keer luips. En die trekken Vos Lucifer, komt zo dadelijk voorbij met zijn gevolg. Nu komt een duvelswagen in beeld met bovenop Vos Lucifer. Pierre Tuithof. Pierre Tuithof en hij is de tamboermeester van het trommel- en fluiterkorps wat in het begin van de optocht voorbij trok. Gevolgd door wat vogelverschrikkers. Inderdaad. De vogelverschrikkers. Joekskapel, Patat en Elke, Venlose Stinkers, Loten en Veer. Ieder jaar trekken die ook mee in de optocht, de Tegelse carnavalsoptocht. Hier achteraan komen een paar vreemd uitgedoste snuiters aan. De heet nummer 39 in de hang.
Ganzenkleier zitten hartstikke onder de veren en dat is natuurlijk duidelijk het thema. En iedereen viert op zijn manier carnaval. En dat is het gezelschap van de Spaarkas tap. Verens op. Ja, ze hebben allemaal zo'n skippy, zo'n kangaroo stack bezig en door erop te springen veren ze iedere keer een stuk van de grond omhoog. Voor de prins. De eerste kleine openruimte in de optocht. Ik denk dat het komt dat de grote wagen die er achteraan komt in de optocht zich heeft moeten veugen. Vooraf gegaan door een groep met vreemde kleier aan met allerlei stippen erop en een witte kraag erop en paarse pruiken. En dat is de groep die nu ook in beeld komt. Heel vrij uitgedost, moet ik zeggen. Daar komt de grote wagen in beeld, de Spaarkas, de tap. Ze begroeten de prins met een hallo Herm en ook heer Verens op. Ze zien er weer een vaatse lupé. En wat dat voorstelt... Hollandse De Nieën. Hollandse Nieën, ja precies. En Nummer- direct erop, als ja. we dat maar opkrijgen. Nummer 44, ze hebben een grote paddenstoel, daar hebben ze eindelijk flink een hap uitgenomen en ze vragen zich nu af of ze hem wel gans op kunnen krijgen. Gezeten mensen nog steeds met parapluën. Het is intussen wel droog geworden, maar de wind begint steeds kaaier te weren. En ik denk dat elke keer de temperatuur toch wel een graad aan het zakken is op dit moment. Verens op weer, een paar. Met de fietsen die opveren. Nummer 46 komt eraan, carnavalsvereniging De Zoezer. Het Zundke of een bui, wij wensen opgeveerde lui. En een mooi gebouwde wagen voor op een weerhuisje, waarin het bekende weermenke en het weervruiken er rondjes draaien. En de wagen de heel beslist voor een prijs in aanmerking zal komen, denk ik in deze optocht. Ik vind tot nu toe wel heel vrij. We laten hem niet vallen. En dat heeft te maken met de Nestor van de Rood. De Tegelse Schenk- politiek kan ze wel zeggen, ja. Ja, Schenk Koopmans.
dit jaar of de vorig jaar niet herkozen is in de gemeenteraad. Maar nog wel allerlei belangrijke functies vervult in het maatschappelijke leven van Tegelen. Gymvereniging Leonidas voorbijtrekkend, al rommel opruimend. Weer ruimen de rotzooi wel op. En als Leonidas de hondendrollen en alles opgeveegd heeft, dan kan de Harmonie Eendracht kan dan rustig door de stroten erachteraan marcheren. Harmonie Eendracht op het ogenblik in beeld. Intussen nummer 51 in beeld. De vogel veert heen niet op. En met deze wink, ik denk dat de vleger, want ze hebben allemaal een vleger bezig, best wel een moeilijk zal gaan, want het wijdt behoorlijk. Prachtig goedje dos in de kleuren van de Noelus. Ja, nog symbolisch in verwerkt de Steiler ketels, de Steiler duvels. Die zoeten ze in de jokers aan met er een dreetand het zo lastig mogelijk proberen te maken en hem in de Noelus stoppen. Veel aandacht besteed aan deze kostuums, prachtig. Ja, ook de details hiervan, ja. Mooi. Hij mis met 3 hieren. En achter het bord dan komen die 3 hieren dan aan. En 1 dame. 1 mis. Speeltuin Klein Zwitserland in beeld. En er is de L een beetje van weggerood. Klein Zwitserland. Tegelen verens op. Onze speeltuin gaat over de kop. Prachtige wagen. Je ziet de roetsbaan. En ook de ganse groep die er nog achteraan komt, huurt bij deze wagen. Zelfs 1000 puurt veren op en dan komt hij een wiebelende 1000 poort aan. Heb je misschien nog wat te zeggen? Ja, hallo allemaal, wij zijn 1000 puurt. En we veren op. Open kriebels, hallo. Zo, weer zelfs de groeten gedaan tijdens de uitzending. Allemaal puurtjes aan de zijkant gemaakt. Het wiebelt en het sjoegelt aan alle kanten. Verens op. En ondertussen uit de Varsloversgezelschap de Neutjes, die presenteren de Piggy Showband. We zien nog altijd zo gek wie en raad. Deze 2 fietsers, prachtig. 2 gekken. In een heel groot raad.
in wie jullie goed rijden. Het draait en het sjoegelt en het wiebelt aan alle kanten. Ik ben benieuwd wie lang dat ze het met het geval volhaaien. Kunstig in elkaar gezet. Carnavalsvereniging De Lapschwens. Verens op, wij zetten tegelen op de kop en om dat letterlijk goed te beelden hebben ze het woord tegelen al draaiend op de wagen gemonteerd. En daar staat inderdaad tegelen regelmatig op de kop. Daarachter het American Football Team. Gewed het Amerikaans voetbal. Dukker te zien tegenwoordig op Sky Channel. En Super Sky Channel op de televisie. Ja, Tigers tegen de Jokers en de Tigers die nemen het met een groot aantal op tegen de Jokers Haan uit Venlo. En natuurlijk scoren de Tegelse Tigers. Te hoei geveerd. Nu in de rolstoel. In het gips. Prachtig. En kanovereniging De Baksteen. Kano's gemak van Baksteen. Prachtig. Er komt een vaatse aan. Een hele grote box. Daar lopen er een man of 6 in. 2, 4, 6 jaar. En een grote strik. Een grote hotel boven. En zij beelden met er alle een vaatse uit. Sperkas, het kretje duidt ook weer mee. Ja, en als we deze wagen hier aan het voorbij zien trekken, dan moeten we toch weer gaan kijken van... Nou, het kost me de zin niet afmaken, want is het toch knap wat mensen elk jaar weer in elkaar weten te krijgen. Een schitterende wagen waar ja, inderdaad heel veel werk aan besteed is. Het is een prachtig geheel, ook wat de kostuums van de dames en heren er neven bij betreft. Doopbus het gans en het heeft te maken met Julius Caesar, de Cleopatra en het aanbidden is. Nummer 63, duidelijk onder het thema, veer zelf op. Maar op, ja. En ook dit gezelschap doet al 11 jaar lang mee aan de optocht. Gevolgd door de Zigeunerwagen. Ja, ik denk dat je allemaal de tekst gaat lezen. Nou weten we te veren zien verzopen in de oeles, dus tegelen, blief tegelen. De Zigeunerwagen. No pas.
Intussen ziet je zangvereniging Zanglus met haar uitbeelding van het thema Verens op. Een schitterende combinatie van... Oh, nu kregen we even problemen. Probleem met een beertje hoor. Ja, ik kreeg het allemaal fijn in beeld gebracht. Peert wordt weer in de goede kant gezet en dan gaat het gevaarte weer her. Ik had het net even over zangvereniging Zanglus, allemaal uitgedast als pauwen. Een paar struisenveren achterop gezet en ook het thema van dit jaar. Direct gevolg zult gezien door scouting. Ja, dan komt de groep van scouting aan, de vereniging, de club waaruit het prinselijk trio gekozen is. Prins Herm de Eerste als begeleider bij de scouting. En ze hebben ook een wagen gebouwd, zoals altijd. Scouting Tieglau. En er zit op Voor Gerard, Wim en Herm loopt de ganse scouting weer. Ik dacht dat we even samen spraken als ze dood. En dan zullen nou in kabouter pekjes zal de harmonie voorwaarts voorbij trekken. En als dit gezelschap zo dadelijk voorbij getrokken is, dan zal de Prinsenwagen zich er bij aansluiten om verder de optocht in Tegelen te vervolgen door de stroten van Tegelen. Maar eerst harmonie voorwaarts. Op. Het veer op de kop. Ja, veer is op. Ook de tractor waar aan de Prinsenwagen vast zit, gaat zich nu in beweging zetten. Ze sluiten achter aan bij de harmonie voorwaarts. Terwijl de wink akelig vies om de hoog begint te weien. Zet ook de laatste grote wagen zich in beweging en gaan we een einde maken aan deze uitzending. Een uitzending.